Momenteel is het een beetje lastig, want ja. Dus de mensen die komen voor de tissues rond te geven, deze doos. Wat dat precies zo is, weet ik nog niet, want ja, het is een klein doos, dus het groot kan niet zijn. Dus, maar nu is dat natuurlijk de vraag om me laat komen. Ik heb er dus echt een hekel aan als mensen zeggen van, ja, in de namiddag moet je ons verwachten. Dus dat is heel moeilijk om voor mij een planning te maken, want dan weet ik ook niet, ja, je kunt niet meer buiten de eerste al. De tweede is het zeer moeilijk nu om te weten hoe me laat precies. Dat geeft ook heel veel stress. En dat is natuurlijk niet zo leuk. En ja, in mijn geval zeker niet. Dus ja, dat is wel een beetje ingewikkeld en moeilijk. Ik heb liever een uur waardoor ik weet, ah ja, ik kan dat of dat of dat nog inplannen. Dus dat maakt het wel een beetje lastig. Gelukkig hoef ik niet meer naar de winkel te gaan. Ik heb gisteren eigenlijk alles meegebracht. Dus juist nog drinken, denk ik, voor mee te pakken. Op uitstap. Maar heb je dat ook zo moeilijk zo als je geen uur hebt, dat je denkt van, ja, wat nu? Dus dat is wel een beetje lastig eigenlijk momenteel. Maar ja, ik ga het niet als hard laten komen. Als het heb je gebruikt, zal ik het ook proberen te laten zien aan jullie hoe het eruit ziet. Het is een stron, want het is natuurlijk nu. Vroeger moest je dat dus één keer om de 3 maanden laten zitten. Nu is het om de 2 weken, dus dat is eigenlijk altijd eraan denken. Dus we gaan nu eten nemen en dan ja, gaan we wachten wanneer ze komen. Hier is de kat. Oh, wat heel, jullie krijgen een knuffel van haar. Oh, zo lief. Zo lief van haar. En hoe is het ermee met Janneke? Mijn vrouwke. Schattig beestje. Ik weet eigenlijk niet waar het konijn is. We gaan eens kijken waar het konijn zit. Het is wel erg zoals die plantjes, want het zit meestal tussen die plantjes daar. Het is ook nogal warm. Ze zeggen altijd, het is niet zo warm. Maar ik weet niet of het afgekoeld is. Ik zie ze niet zitten, maar ze is hier ergens. Als ik al kon thuis, dus ze zit vaak overal. Dus het is heel moeilijk om haar te vinden. En dan denk ik van, oh, die is weg of zo. Het zit gewoon buiten, maar waar precies, dat weet ik dus niet. Ik heb het niet gezien. Op de tafel, dus ze ook zitten. Nee, ik zie ze niet. Ik wou eigenlijk die camera daarnet zetten, om haar eventjes te volgen wat ze zal doen. Maar ze kan naar binnen. Dus, ik zit daar te kijken. Ze gaat daar eten. Dat is echt dat plekje daar om te eten en te doen. Drinken is dat daar trouwens, mensen vragen af wat ze drinken. Dat is altijd water, dat is ook voor het konijn, dus dat staat gewoon algemeen in de laatste kwart. Maar ik ben wel van plan om zo van die bakjes te kopen waar je ook zo water in kunt doen, dat ze meer water kunnen drinken. Ze zijn geweest hier bij zo echt een mooie vlinder, ik weet niet wat die nog gaat zitten. We gaan heel stiltjes naar haar toe. Dat is echt zo. Kijk of je hem ziet. Hij gaat hier waarschijnlijk schoon op gaan zitten. Ja, dat is hem. De vlinder. Ik ga eens kijken of ik de camera hier kan zetten, mensen. Zo, misschien wat ze gaat doen. Uitzoomen. Zo.
Dus ik ben weer terug. Oh, de camera gaat de verkeerde kant uit. Toch een schoolbeest, hè. Ik hoop dat je dit een leuke video ziet. Vergeet niet te abonneren en morgen zijn we weer.